Onder het motto Kijken naar beelden gaan we tijdens een aantal uitzendingen extra aandacht besteden aan kunstwerken en beelden welke geplaatst zijn in Boxtel, Liemt en Lennesheuvel. Tijdens de eerste uitzending komen vooral beelden met een religieuze achtergrond in beeld. In de nis, in de gevel van het portaal, zit de patroon van de Sint-Petruskerk, de heilige Petrus. Zoals altijd is hij afgebeeld als een oude, energieke man met een korte krullende baard en kort krullend haar dat begint te kalen. Verder is hij te herkennen aan de sleutels van de hemel en de hel in zijn hand, die Christus hem toevertrouwde. Petrus zit op een stoel. Dat is in verwijzing naar Petrusstoel te Antiochië. Hier stichtte Petrus de eerste kerk buiten Palestina. Jozef, Maria en Johannes. In het portaal zien we in het boogveld boven de deur Maria met Jezus op de arm, geflankeerd door Jozef en Johannes de Doper. Jozef is te herkennen aan zijn bloeiende staf. Johannes de Doper is te herkennen aan zijn lange haar en baard en aan zijn kameelharen onderkleed. Deze kenmerken verwijzen naar zijn verblijf in de woestijn. Van den Aker. Terwijl Eligius een stap voorwaarts doet, maakt hij met zijn rechterhand een verkondigend gebaar, richt zijn blik ten hemel en drukt met zijn linkerhand iets tegen zijn hart. Het zijn de heilige bloeddoeken die Eligius tegen zijn hart drukt. Deze priester morst de witte miswijn op de altaardoeken, waarbij rode vlekken achterbleven. Hij probeerde ze uit te wassen, maar dat lukte niet. Jarenlang houdt hij de doeken verborgen. Vlak voor zijn sterven, in 1380, biecht hij het wonder op. Sindsdien worden de doeken meegedragen in de kleurrijke jaarlijkse heiligbloedprocessie. Kinderbedevaart. Een groep kinderen heeft zich rond een boom verzameld. Ze zingen en maken muziek en komen met goede gaven, zoals een mand met fruit, bloemen en een konijntje. Het jongetje rechts zit te vissen. De middelste twee kinderen dragen een guirlande op aan Maria, die met het kindje Jezus in een boomkapelletje zit. Dit soort boomkapelletjes komt voor in Noord-Brabant en worden keskes genoemd. Kruisiging en apocalyptische ruiters. Deze beeldengroep is geplaatst tegen de zijgevel van de Heilighartkerk. Het benige lichaam van Christus aan het kruis staat in scherp contrast tot de figuren in deinende gewaden ernaast. Links staat Maria en rechts Johannes de Evangelist. Hij is te herkennen aan de boekrol in zijn hand die verwijst naar het Nieuwe Testament. Daarin kunnen we niet alleen zijn evangelie lezen, maar ook zijn openbaring over de wederkomst van Christus aan het einde der tijden. In dat visioen verschijnen de vier apocalyptische ruiters. De voorste met helm symboliseert de oorlog.
de tweede met doodskop en zeis verbeeldt de dood. De derde staat voor hongersnood en de vierde met lang haar en blootsvoets is de overwinnaar. Sint Jozef. Aan het aureool rond het hoofd van deze al kalende man kunnen we zien dat we met een heilige te maken hebben. Met een hamer in zijn hand staat hij achter zijn werkbank met bankschroef. Aan de muur hangt nog een hamer en een nijptang. Dan hebben we te maken met Sint Jozef, de pleegvader van Jezus die timmerman is. Jozef staakt zijn werk even, hij lijkt iets te horen en luistert daarnaar met een opgeheven en ernstig gezicht. Boven zijn hoofd overlapt in rechthoek zijn aureool. Sint Ursula. Dit beeld staat boven de ingang onder een baldakijn. Aan haar kroon is te zien dat zij een prinses is. Haar blik is, in Gods vertrouwen, op de hemel gericht. De palmtak in haar ene hand vertelt ons dat zij als martelaar voor haar geloof gestorven is. Het voetstuk waarop zij staat is met een acanthusblad versierd. Uit het gebladerte komt een draak tevoorschijn die als het ware door Sint Ursula vertrapt wordt ten teken dat zij het kwaad heeft overwonnen. Van koning Christus. In een driehoekscompositie staan drie figuren op een voetstuk van rotsblokken. Het hart is omgeven door een doornenkroon en een stralenkrans, symbolen voor Christus' lijden, koningschap en triomf over de dood. Links knielt Johannes de Doper, de beschermheilige van de parochie. Hij biedt Christus de koningskroon aan met erop een wereldbol met kruis. Dat betekent dat alleen Christus de wereld kan redden. Rechts knielt de beschermengel van Liemt met op een kussen de scepter. De kroon en scepter zijn tekenen van het koninklijk recht dat Christus zowel op aarde als in de hemel toekomt. Heilige Albertus. Op een voetstuk dat gedragen wordt door een kroon van acanthusblad staat de heilige Albertus onder een baldakijn. Hij kijkt vriendelijk op ons neer. De witte lelie in zijn hand staat symbool voor kuisheid, maar is ook een attribuut van de heilige Dominicus. Hieraan kunnen we zien dat Albertus tot de bedelorde van de Dominicanen behoort. De olielamp staat symbool voor het licht van zijn wijsheid. Enige tijd geleden is het oudste beeld van Liemt op verschillende plaatsen gerestaureerd. In het Concordia Park in Liemt staat David en Goliath. Met deze beelden wordt verwezen naar het verhaal over David en Goliath uit het Oude Testament. David is de uitverkoren herdersjongen die later uitgeroepen wordt tot koning van Israël. Christus is een telg uit zijn geslacht. Als jongeling vecht David in het leger van koning Saul. David was de enige die vertrouwend op God het duel aandurft,
met de goed bewapende Filistijn Goliath. Met een steen uit zijn slinger treft hij Goliath op het voorhoofd, ontneemt hem zijn zwaard en hakt zijn hoofd af. Met dit verhaal wordt de overwinning van goed en kwaad gesymboliseerd. De sokkel met de namen van de gevallenen in de Tweede Wereldoorlog is onlangs helemaal vernieuwd. In de Dorpstraat in Liemt vinden we zuster Charlotte. De afgebeelde zuster van Liefde is de legendarische zuster Charlotte Slot, die van 1891 tot 1937 hoofd van de bewaarschool was in Liemt. Deze school werd in de volksmond de kakschool genoemd en zuster Slot de kakzuster. Voor 15 cent per kleuter per jaar draagt ze bij aan de ontwikkeling van generaties Liemdenaren. Gebogen, ingetogen en plichtsgetrouw schuifelt deze zuster van Liefde voorwaarts. Haar lange staat van dienst valt uit haar houding en gang af te lezen. In de nis van het gemeenschapshuis De Orion te Lennensheuvel staat een jonge vrouw in kloosterkledij. Zij kijkt op naar de hemel. Haar naam is Heilige Theresia. Aan haar blote voeten kun je zien dat zij tot de orde der Karmelieten behoort. In haar handen heeft ze een kruisbeeld met een guirlande van rozen. Hieruit is op te maken dat zij de Heilige Theresia van Lisieux is, de beschermheilige van de parochie. Poort Kasteel Stapelen. Wapen van de familie Mahie van Zon, de laatste bewoners voordat het kasteel werd overgenomen door de paters Assumptionisten. Op het wapenschild boven de poort staan twee klimmende Brabantse leeuwen die elk een schild en banier vasthouden. Op het linkervaandel staat het wapen van Boksel met 8 eenden. Op het rechtervaandel staat het wapen van Liemt met in het eerste en vierde kwartier een Brabantse leeuw en in het tweede en derde kwartier een ploeg. Het linkerschild is van de familie Mahie. Rondom een hartschild met een kruis staan in de vier kwartieren achtereenvolgend twee bijlen met een wassende maan, een roos en twee molenijzers. Het rechterwapen is van de familie van Zon en heeft in het eerste en vierde kwartier een zon. Het tweede en derde kwartier zijn niet meer goed leesbaar. Binnenplaats Kasteel Stapelen. Maria Onbevlekte Ontvangenis. Het Mariabeeld staat in een half open nis in de vorm van een torentje dat nog dateert uit de 17e eeuw of daarvoor. Maria houdt haar armen zedig voor haar borst gekruist. Een klassiek symbool van kuisheid. Bovendien houdt zij de slang met de appel tussen zijn kaken onder haar voeten. Deze combinatie van symbolen staat voor Maria Onbevlekte Ontvangenis en verwijst naar haar rol om de mens te verlossen van de zonde van Eva. Met kroon en zonder kind symboliseert Maria ook de moederkerk. Thank you.